Welkom terug bij de verkiezing van de beste student van Maastricht. Nou, wij gaan nu verder met de derde ronde en dat is de Taal van de Maasronde. En in deze ronde gaan de kandidaten een interview doen. En niet zomaar een interview, nee, het wordt een sportinterview. Ze gaan namelijk 45 seconden René Trost, en dat is de trainer van de MVV, gaan ze interviewen. Geef hem even een applaus, René, dat hij wil meewerken. Krijgen daarbij een aantal woorden die ze moeten gebruiken. Dit zijn de woorden die zij gaan gebruiken. Dus dat wordt heel interessant. Dan gewoon voor nu beginnen met de eerste kandidaat. En als eerste het interview gaat doen Servé van Trega. Servé, dit zijn jouw woorden. Het is de bedoeling dat je in je 45 seconden interview ook die woorden gebruikt. Nogmaals, het is de bedoeling dat je het plat Maastrichts doet. Althans, zo plat als dat het kan. Dat gaat wel lukken. Enig idee wat de woorden betekenen? Volgens mij zijn dit scheenbeschermers, de scheenkaatsers. Zo. En voor de rest... Het zou zomaar kunnen. Echt niet weten. En voor de rest? Nou... Rijstartelen, rijstartelen. Dit wordt een heel interessant gesprek. Nou, ben jij er klaar voor? Ik ben er klaar voor. Goed, dat hebben ze 45 seconden, jong. Bedankt, jong. Doe tien best en gang. Zal ik doen. Goed, meneer René. Mocht ik René zeggen? Dat meneer kind ze weglaten, ja, dat is goed. Ik ken natuurlijk uw team van buiten en van binnen. Welke van uw spelers zien nu echte goofies? Een echte goofie? Nou, ik moet zeggen, gisteren heb ik heel weinig goofies gezien, eerlijk gezegd. Tegen Sittard? Ja, tegen Sittard. Weinig goofies? Weinig goofies op het veld, joh. Ah, weinig goofies op het veld. Hou je dan de scheenkaatsers vergeten of zo vergeten? Nou, die houden ze niet vergeten, maar de bedoeling is wel dat ze zo hel knokken dat die anderen ook hun scheenkaatsers nodig hebben. En hoe het gaat geholpen dan? Het heeft niet echt veel geholpen, nee. En de rijstartelen dan? Die houden ze volgens mij de eerste helft niet in, de tweede helft wordt het beter. Nee. Ja. Maar ja, ik moet natuurlijk ook vragen, de kleuren rood en wit, wat betekenen die voor u? De kleuren rood en wit, dat is een hele fijne vraag. Die zijn wel heel belangrijk voor mij. Joh. Ja, voor meerdere van ons. Ja, voor dich ook? Want dat heb je zo aan, hè? Je kunt het zien, hè? Ja. Dus ja, ik geloof dat het voor ons beide het hertje wat deed gloeien, of niet? Ja, absoluut. Ja, nou, daar ben ik hartstikke blij mee. Goed, dankjewel. Geef hem een applaus. Dankjewel, Servé. Top. Wanneer had die voor de laatste keer een goofy gemaakt? Boah, dat is heel lang geleden, moet ik zeggen. Dat kan ik me niet meer herinneren. Oké. En is de... Möchtest du gerne rijstartelen essen niet met een verzet? Rijstartelen moest ze eigenlijk met de vingers eten. Ja. En dan moet er flink het slagroom op, hè? Wat blieft? Flink het slagroom. Is uw favoriete hobby scheenkaatsers? Nee, daar houd ik eigenlijk niet zo van. Waar houdt die wel van? Van rijstartelen. Ah, ik ook. Oh. Ja, dankjewel, dankjewel. Mooi, mooi. Suzanne, een applaus. Beste er klaar voor? Ja, ik denk het wel. Lot gewoon. Dat loopt gewoon. Zeg René, je ziet er een beetje uit als een goofie. Zo. Oh, En ik stik me toch van een appetiet, dus dan ga je een rijstart tellen voor mij. Nou, om gisteren verder? Ja? Ja, nee, is goed. Geen rijstart tellen voor mij? Ja, die. Ah. Ja, ik wilde vragen, want in de jaren 70 had jij een sterspeler. Limburgs, niet Brabants. Ja, dat is toch een beetje Oh, Limburg. jawel, laat maar gewoon mee. Jawel, hè? Ja, tuurlijk. René, wij verstehen elkaar, hè? Dat. Had jij ook een paar scheenkaatsers in uw team, of niet? Heel veel. Een stuk of 22. 22, dat is nogal wat. Ja, 11 paar, hè? Ik stik van de dorst, René. Shut meneer van een pelsje of zo? Ja, vraag eens aan die mensen of ze dat doen. Had jij geen zin in een pelsje? Ik wel. Laat maar gewoon, bestel me maar in. Ja, voordat de pilsjes echt komen, dankjewel. Oh, ben ik al klaar? Ja, goed. Goed.
Beste gebruik van een rijstarter tot nu toe, moet ik zeggen. Ja. Dan zijn we klaar voor Sophie van Nostrego. Die komt er al aan. Geef haar een applaus, dames en heren. Ook hier jouw 3 nummerische woorden die je moet gebruiken in dit 45 seconden interview. Ga goed voor de microfoon staan, zodat René het kan horen. Lot gewoon met. Oké, hallo. Hoi. Heb ze in Dina knuffelcollectie auch eine Gopi? Ja. Ja, dat heb ik laatst nog bij de Albert Heijn heb ik hem gespaard van de Muppets. Voor de punten? Ja, van de punten. Oh, en wat eet je het al aan het liefste? Dan moest ze even stoppen, tijd stoppen. Ja, Zie ze het al een beetje in een Ming-regio, hè? Dat is prima. Door gewoon zo, hè? Maar hier in Maastricht De weten bedoel ze... is Duitsland. In Maastricht een beetje in Ming-regio. We gaan mooi zo door. Stel nog eens de vraag en dan laten we dan de tijd lopen. Plat Maastricht, hè? Niet Kerkreuz. Nee, helemaal Pas op. goed met. Prima. Goed gewoon. Wat hups doe am liefst toe om te eten? Ja. Ik denk dat is bedoeld wat er staat. Riechtertellen? Die riechtertellen, ja. Die Ja? vind ik vooral met slagroom. Flink het slagroom erop. Het chocola. En dan moest ze dan met een verzet moest ze dat eten. Wat blieft? Met een verzet moest ze dat eten. Oké. Snap je wat je bedoelt of niet? Ja. Ja, nee. Natuurlijk. Ja. Laatste vraag. Ja, scheenkaatsers zijn... was... 5 seconden. Maak er iets van. Sjoen, samen doen? Nee, dan kun ze... Kent ze die aantrekken of zo? Ja, ik denk het wel. Ik zal je uit je leider verlossen. Het interview is voorbij. Enig idee waar je over aan het praten was? Ja. Over Disney-figuren, rijsttafel en schaatsers. Ja, nou, ja. Prima. Dat geen applaus verdient, weet ik het ook niet. Volgende is Tom van Omega. Nou, oké René, wie gaat? Ja, goed, ja. dank je. Dank meteen. Hoe was die wedstrijd gisteren? Ja, dat was niet zo best. Nee. Niet zo best? Nee, absoluut niet. Hoeveel was het? 2-0 voor Fortuna, hè? Ja, heb je wel geleerd van die? Zeg eens? Heb je wel geleerd van die wedstrijd? Ja, Ja. Veel? heel veel. Ja. Waren er ook nog goofies daar? Er waren heel veel goofies, absoluut. Dat waren nodig. Hè. Als ze Fortuna tegen MVV, dan hebben ze behoorlijk het goofies Ja, nodig. zit dat, hè? Ja. En hoe niet scheenkaters? Ja, Wie waren daarmee? Oh, sorry, vraag. Ja, Wat wie waren daarmee? Ja, de scheenkaatsers, ik heb het gevoel dat ze de eerste helft niet omhouden. De tweede helft voor, dat gaat beter. Ja, natuurlijk. Ja, dat is mooi, ja. De laatste? En die rijstartelen, wat was daarmee? Nou, vind ik eigenlijk wel lekker, moet ik zeggen. wel lekker? Ja, absoluut. Vooral met een flinke toeslag om. Heerlijk. Of zit vaak gegeten? Och, Ja. jongen. Binnen elke week. Ah, Doet je, hè? veel succes. Dankjewel. Dankjewel, geef een applaus. Ja. Ja. Je hebt 45 seconden. Ja, gebruik ze alle 3. Vraag René het hemd van het lijf, zoals ze dat doen in de sport. Wat gooi je om? Maak die gek in plat Maastricht, hè. Dus, Hallo René, gisteren zit het ging niet best. Na 41 seconden al 1-0 achter. Ja. Dat is een beetje scheenkaatsers, hè? Dat is heel scheenkaatserig, ja. Als ze na 41 seconden al in de hoek, Ja. ben ik met de eens, ja. Maar hoe was de rest van die avond? Mijn avond was dramatisch. Nou, Ja? Hoe was de sfeer? Hebben de ultra's nog een beetje het set afgebroken? Nee, dat is metgevallen. Ja? Metgevallen? Dat is metgevallen, ja. Ja, een beetje rijstart tellen? Ik heb ze niet zien vliegen, nee. Niet zien Nee, vliegen? nee. Ja, dat is zeer goed. Une Goofy? Ik heb- Was er ook bij? Die waren niet blij. Waren niet blij? Ik heb heel veel goofies gezien. Heel veel Goofies gezien. Ja, heel veel. Dat is zeer goed. Dat moet, zeer hè, goed. in de derde. Je staat 9 in de competitie, is goed. Dat is niet slecht. Niet slecht. Nee. Gaat beter? Wat Moet- kans er beter? Moet wel beter, ja. Kan nog beter. Kans wat beter. Ja, kan beter. PDO de kampioen? laatste vraag. Misschien wel, ja. Ah, dat is goed.
Ja, was hij goed? Ja, prima! Geef hem een applaus! Oh mijn god. Wauw. Ik weet niet welke buurt van Maastricht dat is, maar daar wil ik nooit heen. Esther staat als het goed is al klaar. Kom er maar bij. Geef haar een applaus. Ja, jij bent klaar voor je interview? Jazeker. Alsjeblieft, dit zijn je woorden. Goedenavond, meneer. Goedenavond. Meneer, dat kent ze weglaten. De mocht gewoon rechtop blijven staan. Wie gaat met dich? Ja, weet wel. Niet zo goed? Nee, gisteren was niet Jupiler zo League? Nee, Gaat niet zo goed, hè? Gewoon niet zoveel. Vastelavond? Dat was wel leuk. Rijstartellen gegeten? Heel veel. Ja, heel veel. Met slagroom, hè. Met slagroom, ja? Ja, heerlijk. Ja. Echt lekker. Oké. Een govi? Is dat een mascotte of zo wat? Nou, dat vroeg ik net ook alleen. Dat heb ik gespaard bij de Albert Heijn. Of wist ik dat zelf of zo? Ja, nee, dat ben ik zelf niet. Nee. En Schenkaas, dus dat is Schengen, kaas, Schengen. Ja. Is dat ook een mascotte of zo wat? Nou, nee, dat is niet echt een mascotte, nee. Vind je het leuk hier? Ik vind het wel heel leuk, ja. Hij? Ja? Ja. Ja? Ja. Oh, waarom? Ik bevind me goed in Maastricht. Ja? Ja. Wie oud is die? Ik? 47. 47. Iets te oud voor jij. Kom niet aan. Kom niet Ja, aan. ja, ik was in de vader Ik had niet. zich jonger ingeschat. Nou, dank je wel, meid. Jammer. Gewoon de punten, joh. Ja, dat is top. Waar zijn die jongens van NVV? Ja, die zouden hier misschien wel moeten zien, maar ze hadden er vandaag geen zin in. Geen zinnen. Nee. Wie kan dat dan? Ja, weet ik niet. Zo Oh, heb je dat een slechte zin voor gisteren. Niet schoen, hè? Nee. Dus dat is toch Zeker helemaal niet. gekomen. Nee, Oh. dat is zeker niet. Maar dit, Bedanken. Graag ik gedaan, wou je hè. zeggen, dit was wel zo. Geef er een applaus. Red Apple wordt het. Dankjewel. Ja, zie je dat. Red Apple. Hey, je staat dan weer wel op hoogte. Alsjeblieft. Dit zijn je 3 woorden. Je hebt 45 seconden. Vraag René alles wat je wil als je deze 3 woorden daar maar in gebruikt. En natuurlijk in het plat Maastrichts. Oké, dankjewel. Moeten we maar beginnen? Succes. Kind beginnen. Zeg, hallo René, ja, alles goed? Ja, dankjewel. Het geeft wel, hè. Ja, geet wel, Ken ja, beter. ganz goed, ganz goed. Zeg, een goef, ja, doe dat wel zo 2:15? Nee, dan ziet ze die niet zo vaak. Dan Nee, zit, nee, dan zit hij in de oké. koffie en het gebak, denk ik. Op de bank, oké, goed. En, goed, je bent voetbalcoach, hè? Ja. Kennen ze een beetje voetbal daar in Limburg? Ja, redelijk. Ja, net zo goed als een rijstartellen. Nou, ik vind een rijstartellen vind ik beter. Beter, Ja, beter. absoluut. Goed, en als u een boodschap gaat doen, vraagt u dan ook een toetje erbij? Een wat erbij? Ja, een toetje. Een tuutje. Ik neem maar, dat koop ik. Dat, bij de Albert Heijn hebben ze van die hamstertuutjes. Hè. Die pak ik dan mee. En dan, Ja, en zijn die beter dan Schenkaartsers? Die tuutjes die zijn beter dan de Schenkaarters. Ja. Ik zou niet graag in de Schenkaarters mijn boodschappen willen doen. eerlijk gezegd. Heb je enig idee wat je net gezegd had? Dat maakt het nog leuker. De tijd was om, regie, toch? Ja? Ja, is goed. Hij was fijn. Dankjewel voor het interview. Geef maar een applaus. Goedenavond. Goedenavond, hoi. Wie bent u? Ik ben de René. Van NVV Maastricht. Oké. En ben ik die zie je, du bent een Goofy. Ja. Ja, maar dat ben ik niet. Maar, Wieso? Ja, die zien toch geen aangezoet. Oké. En kan je mij iets wat vertellen? Die laatste spelen had u gewonnen? Nou, Nee, ga verder. ga maar door. Gewonnen? Nee, Of was het rijstartellen? het was inderdaad een rijstartellen. Ja. Het was niet goed. Ach zo. Nee. Weißt du, weißt dich iets about Schenkaarters? Daar weet ik heel veel vanaf, ja. Verder? Ja, zegt u. Nou, Schenkaarters had ze wel nodig. In een wedstrijd wordt flink tekeer gaat.
Heb je gisteren de wedstrijd, dat waren flinke duels, dan hebben ze de Schienkaters die nodig. Oké, laatste vraag. Hast du etwas zu sagen zu das Publiek? Auf Deutsch? Nee. Nee. Nee, ik moet zeggen, ik kan wel genieten van het publiek. Het stimuleert het goed, dus geef ze een applaus. Dankjewel. Ja, inderdaad. Nee. Alsjeblieft, eerst voor de meeste gaan zitten. En dan zijn wij bij onze laatste interviewer aangekomen. Dat is Guido van Bravado. Zo. Oh ja, 45 seconden, 3 woordjes en 1 leidend voorwerp. In de Plat Maastrichts doe je beste interview. Dat is Plat Maastrichts, ja, dat kan ik ook goed kallen, dat is geen probleem. Als ik... u bent toch trainer van de MVV? Ja. Dat is toch de Gulpner League? Ja. Gulpner League? Bino, ja. Oh ja, kijk, ik was niet zo van Jupiler, dus ik zeg dat met Gulpner, dat is het probleem. Ik had gisteren ik had even gekeken en als ik op dat voetbalscherm en zo, dus ik zag daar een Govi staan. Nou, wat vindt u daar nou van? Hè? Ja, dat vond ik niet zo leuk. Nee, was... Ik zei niet, dat was ben niet zo graag een Govi. Oh, nee, oké. Maar toen was het natuurlijk... Ik begin een beetje Belgisch te praten, maar als ik... Dus, maakt helemaal niet uit, hè. Beetje Limburgskal. Interview voor de VRT is geen probleem. Nee, dat dacht ik al. Oké, nou goed, dat natuurlijk, die spelers, 11 man staan natuurlijk in het veld. Zijn jullie een beetje goed in MVV, of niet? Ja, normaal zijn het wel goed, ja. Oké, alleen gisteren niet. Die staat wel een beetje goed in de ranglijst en zo, ja. Wow, nou, nee, vorig jaar periodekampioen had ik gezien, ja. Hast je dat gezien? Ja, dat heb ik gezien. Godverdomme. Ja, leuk, dus, hè? Ja, ik ben een echte fan, hè. Ja, nee. Maar als ik het dus nog even over de MVV, dat was dus dat rijstarttelen. Ja. Ja. Ik heb dus al gezien in dat thema, dat er veel rijstarttelen zijn. Ja. Klopt dat, of niet? Nou, er worden heel veel gisteren. Ja, rijstarttelen, ja, is goed. Met slagroom. En als er dan iemand geblesseerd is, hè, dan komt er altijd die scheenkaatsters, of niet? Ja, dat had ze heel goed gezien. En die hadden voor gisteren heel nodig, die scheenkaatsers. Ja, die scheenkaatsters. Veel duels, flink erop vliegen, dan heb je die dingen nodig. Hè? Ja, precies. Ik mag er niks aan hebben. Nee, als ik MVV, maar daar staat nu goed. Ja, ik heb al mijn woorden gehad, dus... Ja, is het goed zo dan? Ja, ik vind het prima. Nou, bedankt voor het interview. Geef hem nog een applaus. Neem op plaats. René, vult het een beetje met? Nee, het valt tegen. Het valt verschrikkelijk tegen, ja. Maar hij is zelf gedacht dat immers überhaupt zou weten wat restartelen zijn. Volgens mij had jij het geweten, hè? Nee, nee. Wie van jullie weet wat een restartel is? Een schoenveter. Dus dat is geen rijstevlaai. En die eet je niet met slagroom, inderdaad. En die eet je niet met slagroom. Maar goed, ik heb het maar mooi meegespeeld. Ja. En de Gofi, wat is een Gofi? Volgens mij is een Gofi een politieagent. Dat klopt. Een politieagent. Ja. Een agent. En dan natuurlijk... Maar mag ik heel eerlijk zijn? Dat wist ik zelf ook niet. Dat is zo Want Limburgs. dat is echt Maastrichts. Ja. En dan natuurlijk de scheenkaatsen. Ja, goed, dat zullen ze wel. Er waren er wel een paar, denk ik, die dat zaten wisten. in ieder geval Dat in de zijn richting, de scheenbeschermers die iedere speler verplicht heeft. Verplicht moet dragen. Hè. En nu komt natuurlijk de grote vraag. Wie was er heel goed en wie was dat niet? Wie heeft je vermaakt en wie... Ja, nou daarom. Dus je moet wel een beetje kijken naar... althans, dat probeer ik. Niet alleen te kijken naar of je nou goed Maastricht spreekt. Want dat spreek ik ook niet. Dus zo simpel is het. Maar ook een beetje naar goed spontaniteit. En, ja, ik zelf vond Red Devil de beste. Kijk! Ja. Ik denk op de voet gevolgd door Adelphi, want die vond ik ook heel goed. Maar goed, er moeten er 2 afvallen, heb ik begrepen. Er moeten er 2 afvallen. Het middenpeloton... Ik moet dan ook zo heel streng zijn, zoals dat bij... hoe gaat dat? Hollands Got Talent? Ja, je moet gewoon even... Dus helaas moet van mij Omega afvallen. En oké, daar zullen ze niet blij mee zijn. En No Sergo, zeg ik dat goed? Ja. Vond ik toch tenminste. Helaas. Nou, geef ze wel nog even een applaus, dames en heren. Sta even op, neem nog een buiging. Helaas, het avontuur is voor jullie voorbij.
Nou René, hartstikke bedankt voor het meedoen. Daar hebben ze het prachtig gedaan. Succes met MVV, dat u gaat verder nog gewoon als de laatste wedstrijd. Ja. En dan zou ik zeggen, zet dich even rustig neer, drink je pilsje en dat gewoon weer natuurlijk ook doen. Want we zijn toe aan het bier drinken. Ja, en dan zijn we al aangekomen bij ronde 4, een rundje beer. Voordat we verder gaan wil ik nog even zeggen wie we nog allemaal in de race hebben. Want het is natuurlijk flink uitgedund ondertussen. We hebben nog over op dit moment Trega. We hebben Le Must. We hebben Rits. We hebben Sogard. We hebben Red Devil. We hebben Adelphi. We hebben Minx en we hebben Bravado nog over. Kandidaten, wat jullie zo dadelijk doen is, jullie schrijven dus 1 tot en met 6. Daar schrijven jullie de juiste brouwerij bij. En als jullie klaar zijn, leveren jullie het bordje bij de dames van de jury in. En zij kijken het dan na. Zijn jullie er zover mogelijk klaar voor? Jullie tijd gaat nu in. Proost! Soms ging alles verkeerd, heeft er niks van de Hupsen het eeuwige hart, is de chic is niet daar. Soms zit er even niet met, is de blij als het innerlijk brandelijk zijn beeld. Hupsen het eeuwige hart, is de chic is niet daar. Soms ging alles verkeerd, heeft er niks van de foto van vroeger geleerd. Hupsen het eeuwige hart, is de chic is niet daar. En dat was het. Ja. Ja, je mag de rest van het bier nog opdrinken, maar geef je tablet in ieder geval even door aan de jury. Dan kunnen zij gaan kijken wat er van te brouwen valt. Wij wachten ondertussen even. Esther, jij drinkt gewoon rustig door. Smaakt het goed? Heerlijk. Denk je dat je het allemaal goed hebt? Maar zeker. Zeker. Wat heb je nu in je handen? Alfa. Dat is Alfa. Welk cijfer is dat? 2. Dat is 2. Nou, dan gaan we zo kijken of dat goed is. Jij denkt ook dat je Alfa aan het drinken bent. Nou, proost in ieder geval. En zo dadelijk even kijken. Nou, trouwens, ik kan jullie best eigenlijk al vertellen wat het is. Hè, ondertussen dat de punten geteld worden. Nou, jij zei net dat je Alfa aan het drinken was, dacht je. En jij was nummer 4 in het drinken, toch? Nou, dan heb je dat goed gezien. Want nummer 4 was Alfa. Denkt er nog iemand zeker te weten dat hij iets geproefd heeft? De eerste? Wat was de eerste? Dat was heel duidelijk. Dat was? Christoffel. Dat is inderdaad ook correct. Nummer 1 was Christoffel. Dat heb je goed gezien. Dan iemand nog een gokje wat nummer 2 was? Nou, nummer 2 was Leeuw. Dan hebben we ook nog nummer 3. Dat zou misschien ook wel iemand herkend moeten hebben. Dat was Hertog Jan. Nummer 4 hadden we, dat was Alfa. Nummer 5 was Brand. En nummer 6 was Gulpener dan. Nou, dan gaan we even kijken of de jury alles heeft weten te tellen. Bijna, nog eentje. Nou, ik zie al dat Le Must en Adelphi, die zijn goed bezig. Want die hebben er in ieder geval 3 goed. Dus die zitten denk ik al even in de juiste zone. En dat betekent dat we 5 disputen hebben die moeten gaan strijden voor die laatste plaats. Want dan zullen er toch 2 moeten afvallen. En dan hebben we dus Trega, Rits, Sogard, Red Devil, Minx. Jullie mogen naar voren komen. En wat we nu gaan spelen is het wijkspel. Dat is nog niet al te makkelijk, want wat we namelijk gaan doen is... we gaan jullie 1 voor 1 een wijk laten opnoemen in Maastricht. En de eerste 2 die geen wijk weten te noemen, die gaan afvallen. Nou, er zijn nogal wat wijken in Maastricht, ben ik vandaag achtergekomen. Het zijn er echt heel erg veel, dus je zou heel veel keus moeten hebben. Alleen, we zullen zien hoeveel dat je er echt van kent. Zijn jullie er klaar voor? Nummer 1 is er nu al niet klaar voor. Nou, je zult toch moeten beginnen. Noem 1 wijk uit Maastricht. Wiek.
Daalhof. Ambi. Ja, Randwijk. dat is ook goed. Heeg. Heeg, ja. Emmaplein. Ja, dames en heren, daar hebben we onze eerste afvaller. Helaas. Nee, het Emmerplein is wel... Het ligt wel in Maastricht, maar is helaas geen eigen wijk. Ja, en het is spijtig, daar moeten we afscheid van je nemen zo. Maar we hebben nog 1 afvaller nodig, dus we gaan wel verder. Heer. Ja, Oud-Kaberg. Oud-Kaberg. Het centrum. Nee. Nee, dames en heren. Het spijt me vreselijk. Je zou zeggen dat is bijna goed. En er is zelfs een officiële wijk die Binnenstad heet, maar die heet niet Centrum. Sorry, kan ik niks voor je doen. Dan ben jij onze tweede afvaller in deze ronde. Helaas. Helaas. Nou, geef onze afvallers een applaus. De rest mag weer gaan zitten. Nou, en dan hebben we dus nog 6 disputen over op dit moment. Le Must, Rits, Red Devil, Adelphi, Minx en Bravado. Mag ik een applaus voor de overgebleven disputen? Dank jullie wel. En dan gaan wij ons zo dadelijk opmaken voor de halve finale na de reclame.